Het maakt niet uit hoe je eruit ziet, ben je dik, dun of mager. Interesseert ons niet. We willen gewoon feesten hier en daar. Hey! Amsterdam staat al deze hele week in het teken van de Amsterdam Parade. En vandaag vindt dan een van de hoogtepunten plaats, namelijk de botenparade. Maar liefst 80 boten die doen mee aan dit bijzonder spektakel. En de Panixboot kan natuurlijk niet ontbreken. Are you ready? We zijn ready voor de Botenparade 2017. Sowieso man, gezelligheid. Ik voel de liefde op de boot. Iedereen is er, jij bent er. Alle toffe mensen zijn in de beelden. Dus gewoon die vibes man, good vibes man. Let's go, ra! Het is ontzettend gezellig op de Panixboot. Ja. Wat maakt jou vandaag trots? Wat ik het mooiste tot nu toe vind, is dat ik zoveel mensen zie. En dan meteen op Panixboot. Maar die mensen, ik had het nooit verwacht dat Nederland zo achter stond. En dat maakt mij gewoon trots. Het is mijn eerste keer tijdens de Gay Pride op een boot. En volgens mij zit ik meteen op de gezelligste boot. Dus we zijn net begonnen en ik ben nu al helemaal in de wolken. Dit gaat gewoon je outfit worden voor de Panixboot. Ja, ik kwam langs de prinsessenafdeling in de Primark en dacht, ja, ik kan hem niet laten liggen. Ik hoef jou niet te vragen hoe je het hier vindt. Het is geweldig. Ik ben heel erg trots op het feit dat zoveel verschillende mensen vandaag met z'n allen een feest kunnen vieren zonder te oordelen, gewoon genieten. Hoe was jouw coming out? Wauw, voor mij was het heel spannend. Ik wist het niet namelijk en ik vond het maar raar. En toen dacht ik, joh, dit kan niet. En ja, omdat je dan zo dan onder druk bent, omdat het anders moet altijd, vooral onder onze cultuur, ik vond het raar. En uiteindelijk dacht ik van, joh, weet je, ik moet er toch wat mee. En ik ben gewoon uitgegaan. Super blij en ja, als je weet toch, als ze dansen zo, doe zo en iedereen doet zo terug zo en dan dansen zo, je weet toch. Kan jij je mooie vleugeltjes even op beeld laten zien? Ja, mooie vleugeltjes, ja kijk, doe daarna. Veronica, je bent vandaag gewoon weer gezellig bij op de Panixboot. Oh my god, het is zo ongelooflijk leuk. Los van het feesten, want ik heb het echt prima naar mijn zin, is het misschien de allermooiste statement die we kunnen maken vanuit Panix. Kijk even om je heen, hoeveel verschillende culturen we hier hebben en allemaal voor hetzelfde. Vanaf het begin was gewoon aan, iedereen elkaar voorstellen, iedereen gewoon super gezellig met elkaar. En gewoon, ja, de muziek is heerlijk, dus we gaan gewoon lekker los met z'n allen. Ik ben blij dat mensen gewoon elkaar respecteren en elkaar de ruimte geven om zichzelf te zijn. Want hoe gek het ook mag klinken, heel veel mensen die zijn onder druk in dit soort situaties en ze kunnen niet zijn wie ze willen zijn. En ze zijn dan gedwongen om iets te doen wat ze niet echt achterstaan, weet je. En dat vind ik dan best wel leuk dat dit soort dingen bestaan, zodat ze dan toch wel naar buiten kunnen komen. Ik ging net even live op Instagram, zag ik ook heel veel nare reacties over gays. Ik vind gewoon dat iedereen moet respecteren en moet waarderen om wie ze zijn. We zijn allemaal mensen. Blijf vooral dicht bij jezelf en doe je niet anders voor omdat je reacties van anderen wilt tegengaan. Je bent wie je bent en zo moet je door het leven gaan. Wat maakt het zo bijzonder voor jou? Gewoon al die mensen, de muziek, de sfeer. Iedereen is hartstikke vrolijk. Ja, gewoon samen, weet je wel. Geen gedoe. Ik vind het gewoon super gezellig. Het maakt niet uit hoe je eruit ziet. Ben je dik, dun of mager? Interesseert ons niet. We willen gewoon feesten hier en daar. Hey! Je hebt ervoor gekozen om geen shirt aan te trekken vandaag, maar een strikje op te doen. Ja, klopt. Ik ben een danser, dus ik kom ook de Panixboot lekker versieren met mijn dansmoves en natuurlijk de energie uitdragen. Nogmaals, geen oordeel, gewoon genieten. Daar gaat het om. Dans verandert de wereld. All day Panix, ik zweer het.
Als ik verdrietig ben, ik sta op met Phoenix, ga slapen met Phoenix. Dat is Phoenix. Je staat er me op, je groeit er me op. Maakt niet uit of je 20, 30, 40, 50 bent. Phoenix is voor iedereen. Love all.